Hoe bescherm je je kind tegen een narcistische grootouder, zonder zelf als de slechterik eruit te komen? In deze aflevering van onze maandelijkse videocast behandelen we een vraag die veel mensen bezighoudt. Wat doe je als je afstand probeert te nemen van een narcistische ouder, maar die nu je kind begint te manipuleren? We duiken in het loyaliteitsconflict waar kinderen en kleinkinderen in terecht kunnen komen, het gevaar van het charmante masker dat narcisten vaak naar buiten toe dragen. We beantwoorden de belangrijkste vraag van allemaal. Moet je je kind weghouden bij zijn of haar opa of oma? En zo ja, hoe leg je dat uit zonder schuldgevoel of verwarring? En worstel jij met grenzen, schuld en de wens om je kind een veilige omgeving te bieden? Dan is deze aflevering voor jou. Mijn naam is Herman Liesemeijer, ervaringsdeskundige. Ik heb een narcistische moeder. Oprichter van narcisselmasker.nl, van het YouTube kanaal en auteur van het boek Uit de draaikolk van narcistisch misbruik. Zoals altijd schuift ook Tanja Verrij weer aan, holistisch coach en ervaringsdeskundige. Tanja, fijn dat je er bent. Voor degenen die je nog niet kennen, zou je jezelf nog even kort kunnen introduceren? Ja, natuurlijk. Hi allemaal, ik ben Tanja Verrij, holistisch coach en ervaringsdeskundige op het gebied van narcistisch misbruik. Maar belangrijker dan dat, herstel na narcistisch misbruik. En dat is ook de reden waarom ik deze podcast doe samen met Herman, omdat ik jou dat ook zo gun. En ik kijk er echt naar uit om weer een vraag van jullie te beantwoorden. Oké, en de vraag van deze maand komt van Debbie en die schrijft: mijn vader heeft narcistische trekken. Ik probeer mij ervan los te maken door afstand te houden, maar nu valt hij mijn 20-jarige zoon ermee lastig. En zijn huidige vrouw heb ik in die 8 jaar maar 3 keer even gezien. Ik weet dat hij zoveel maskers draagt. Hoe ga ik hier respectvol mee om en zorg ik dat mijn zoon hier weinig tot geen problemen meer krijgt zonder hem zijn opa te ontzeggen? Tanja, wat zou je Debbie adviseren? Allereerst, Debbie, wat ontzettend dapper dat je deze vraag stelt. Je raakt hier aan iets heel gevoeligs. Grenzen stellen tegenover je ouder, maar ook als moeder richting je kind. En mijn eerste reactie is, je ontzegt hem geen opa, je ontzegt hem een nopa. En dat is een narcistische opa. En de vraag is, hoe erg is dat? Je zoon is 20, hij is volwassen en mag zijn eigen keuzes maken. Maar wel met de juiste informatie. Je hoeft je vader niet zwart te maken, maar vertel je zoon eerlijk hoe jij de relatie hebt ervaren, waar je voor jezelf grenzen hebt moeten stellen en waarom. Want wat hij nu meemaakt is niet jouw verleden, het is zijn heden. En hij heeft recht op de waarheid. Uit mijn eigen ervaring. Ik heb ooit gedacht dat ik mijn kinderen iets moois gaf door contact met een oma mogelijk te maken. Maar het was geen oma, het was een noma. En uiteindelijk ben ik 2 van mijn 3 zoons kwijtgeraakt. Niet alleen aan haar, maar aan het systeem van manipulatie en gaslighting en ouderverstoting waar zij ingezogen werden. Natuurlijk is dat ontzettend pijnlijk voor mijzelf. Maar weet je wat ik nog veel erger vind? Dat zij nu moeten leven in een narcistische dynamiek en gemanipuleerd worden. Zij verdienen het net als ik om narcistenvrij te leven en dat doen ze nu niet. Daarop inhakend, ik heb dan zelf geen ervaring met een narcistische grootouder, maar dus wel met een narcistische moeder. En ja, ik weet wat die doen. Ze spelen kinderen tegen elkaar uit, ook kinderen tegen de andere ouder, maar ook kleinkinderen. Ik heb er wat voorbeelden van. Het eerste is dat in mijn tienerjaren had ik, dat was trouwens een periode, daar was mijn vader niet thuis. Die was door mijn moeder en hadden in een psychiatrische inrichting gedreven. Toen heb ik een fase gehad waarin ik graag in legerkleding rondliep. En die fase was inmiddels alweer voorbij. En mijn vader was, mijn ouders lagen toen in scheiding. Mijn vader die woonde in een pand tegenover ons. Want ja, we hadden 2 panden en die stonden tegenover elkaar. Dus zo woonden ook de auto's tegenover elkaar. En op een ochtend ging ik naar school. Had mijn moeder mijn legerkloffie voor me klaargelegd. Ja, toen ik uit school kwam, daarna ging ik altijd naar mijn vader. Toen wilde ik de kleren wisselen, maar dat mocht niet van mijn moeder. Dat moet ik bijvertellen. Mijn vader heeft een oorlogstrauma. Die heeft dus, of had, ja, leeft niet meer. Had een
En ja, enorme hekel aan dat soort dingen. Dus mijn moeder die dwong mij om in een legerkloofje naar mijn vader te gaan met een oorlogstrauma. Ja, mijn vader die vroeg dus al waarom draag je zulke kleren? En, ja, ik haalde mijn schouders omhoog. Ik durfde ook niet te zeggen, mama dwingt me daartoe. Dus ja, dat bleef onuitgesproken. Nou, een ander voorbeeld hoe mijn zus en ik tegen elkaar werden uitgespeeld. Dat was een keer met kerst. De eerste kerstdag waren we samen bij mijn vader geweest. Tweede kerstdag, ja, zoals altijd ging ik ook even naar mijn vader toe. Dat deed ik toen elke dag. Grote zelfopofferingsfactor. Maar, oh ja, ik was dus tweede kerstdag even naar mijn vader geweest. En ik kwam thuis en mijn moeder was woedend, want ja, ze had een etentje gereserveerd en ik was veel te laat gekomen, daarom had ze het af moeten zeggen. Met mij was niets overlegd over een etentje, er was geen tijd afgesproken, helemaal niks. Het was een totale verrassing voor me, maar ja, ik was de boeman ook in de ogen van mijn zus, want ik was degene die het etentje verknoeid had. Dat doet me zelf denken aan een verhaal over kerst. En waar ik niet zozeer werd uitgespeeld tegen andere mensen, maar waar mij wel heel bewust een vervelend gevoel werd gegeven. Wij deden altijd kerst vieren met mijn moeder, haar broer, mijn oom, mijn zus en ikzelf en mijn man en kinderen. En heel soms was ook mijn neef, de zoon van mijn zus, erbij. En we deden eigenlijk elk jaar cadeautjes. En op een gegeven moment was er gezegd, we doen geen cadeautjes. En toen vond ik dat heel vervelend, want ik vond juist kerst gezellig om met cadeautjes te doen. Dus in gesprek hadden we toen besloten om het toch maar te doen. Maar dat beviel hun natuurlijk helemaal niet. Dus het jaar erop hadden ze onderling besproken geen cadeautjes te doen en dat niet tegen mij gezegd. En toen ik daar aankwam met mijn cadeautjes, niet alleen stond ik natuurlijk voor paal omdat niemand anders cadeautjes bij zich had, maar werd ook nog kwaad op me en beschuldigend op mij gereageerd dat ik ze wel bij me had. Want het was toch afgesproken dat er dat jaar geen cadeautjes zouden zijn. En toen ik zei dat het niet met mij was gecommuniceerd, wist mijn moeder heel zeker dat het wel was gecommuniceerd. Dus op deze manier werd mij en mijn hele gezin een ontzettend vervelend rotgevoel gegeven. En heb ik ook mijn kinderen niet kunnen voorbereiden op het feit dat er geen cadeautjes waren. Tenminste, niet zoveel als normaal. En zo kun je zien hoe manipulatief en destructief de manipulaties en de kerstluiting kan zijn van een narcistische ouder en grootouder. Uh, ja, dan komen we bij het thema kleinkinderen. En, mijn moeder, mijn narcistische moeder, die paste dus ook wel op aan kleinkinderen op, van de kinderen van mijn zus. En op een keer toen had de dochter van mijn zus een melkflesje van naar de jongere broer omgestoten. Nou, wat deed mijn narcistische moeder? Voor straf moest ze de melk van de vloer aflikken. Nou, er weinig woorden voor nodig om duidelijk te maken dat dit heel schadelijk is voor een kind. Ja, dit zijn geen losse incidenten, dat zijn patronen. Dus patronen van vernedering, van verdelen en heers, emotionele manipulatie. Pas veel later begreep ik dat dit niet een moeilijk karakter was, zoals ik vroeger dacht. Maar dit is het destructieve effect van een ouder of grootouder met een narcistische persoonlijkheidsstoornis. Wat een nare verhalen, Herman. Ja. En wat naar dat je dit hebt moeten meemaken. Vooral dat verhaal van dat likken van die melk van de vloer af. Dat geeft me echt kippenvel. En na het luisteren van deze verhalen komen er eigenlijk ook allemaal verhalen van mezelf boven. Maar ik wil me eigenlijk nu vooral rechtstreeks tot jou richten, Debbie. Want stel je nu voor, je hebt je eigen ervaringen, dat jouw zoon in dat soort spelletjes wordt getrokken. Je weet hoe sluw en subtiel een narcistische ouder kan zijn. Het masker dat ze dragen, charmant, lief, de ideale opa, maakt het bijna onmogelijk om te geloven voor hem dat er iets mis is. En wat volgt is dat ze gemanipuleerd worden en de waarheid niet meer kennen. Vervolgens komen ze in cognitieve dissonantie terecht.
En dat betekent dat ze hun wereldbeeld gaan aanpassen naar het narratief van de NOPA. En dit werkt zo. Jij maakt je wereld mee en je hebt daar een bepaald beeld van. En dan komt er zo'n opa of oma die andere verhalen vertelt die niet kloppen met jouw wereldbeeld. En zoals al gezegd, er ligt loyaliteit bij het kind naar zijn opa toe of oma toe. Er ligt loyaliteit van het kind naar jou toe. En die raakt daardoor in een soort spagaat. En psychologisch en onderbewust gaat er een proces aan de gang van hey, twee wereldbeelden, 180 graden van elkaar verschillend, dat kan niet. En wat er dan gebeurt, is dat er dan één beeld van wordt gemaakt. En dat moet dus passen. En om dat te kunnen passen, krijg je gedachten die een bepaald wereldbeeld bevestigen. Dus als dat het narratief is van de opa, dat hoeft niet altijd. Het kan ook het echte wereldbeeld zijn. Maar als ze echt goed in manipuleren zijn, is dat meestal dat van van de narcistische ouder of grootouder. Dan gaan ze dat verhaal geloven en dan gaan ze bewijzen voor dat verhaal ook zien. Om een voorbeeld te noemen uit mijn eigen leven. Mijn moeder heeft me tegenover mijn kinderen uitgemaakt voor fantast, leugenaar en zelfs emotioneel instabiel. Dan maakt het niet meer uit hoe je reageert en wat je zegt. Want alles kan dan als een leugen opgevat worden. En als je dan daarvan overstuur raakt dat je niet wordt geloofd, ja, dan ben je emotioneel instabiel. Zo werkt cognitieve dissonantie en er is heel moeilijk doorheen te breken. Het is hoe sectes werken, het is hoe complottheorieën werken. Die maken allemaal misbruik van dit proces, wat je lichaam doet om twee verschillende waarheden tot één te bakken. Zonder de waarheid zijn ze weerloos, maar jij weet de waarheid. Jij kent de persoon achter het masker. Daarom is het belangrijk dat je jouw zoon de waarheid vertelt, dat hij hem kent. Je hoeft hem niets op te leggen. Zeg gewoon, dit is hoe ik jouw opa heb meegemaakt. Ik gun jou je eigen ervaring, maar ik wil je wel beschermen tegen iets dat ik als gevaarlijk ken. Dat is liefde, dat is respectvol en dat is grenzen stellen. Oké. En wat je bij kinderen en kleinkinderen ook vaak ziet, dat is het contact met de narcistische grootouder in dit geval. Het is een innerlijke tweestrijd, een loyaliteitsconflict. Aan de ene kant voelen de kinderen wel dat er iets niet klopt, dat er spanning is, dat diegene onveilig voelt. Maar aan de andere kant voelen ze ook loyaliteit. Het is toch mijn opa, oma, ik moet aardig zijn, ik mag niets verkeerds denken. En dat zorgt voor verwarring. Kinderen kunnen die dubbele laag niet goed duiden. Ze denken vaak dat het aan henzelf ligt. Als ouder is het dan erg belangrijk om met liefde helderheid te geven. Niet door het kind mee te trekken in de eigen pijn of boosheid, maar door eerlijk te benoemen wat er speelt. Op een manier die past bij de leeftijd en beleving. Zodat ze voelen wat ik aanvoel klopt en ik mag mezelf daarin beschermen. En dat werpt dan de vraag op: hoe vertel ik mijn kind dat oma of opa een narcistische persoonlijkheidsstoornis heeft? Ja, je raakt hier echt aan een heel erg pijnpunt. En dat is inderdaad de loyaliteit. En je leert je kinderen ook. Hè? Je moet respectvol zijn naar de grootouders. Je moet respectvol zijn naar ouders. Naar mensen die überhaupt volwassen en ouder zijn dan jij. Maar respectvol zijn betekent niet alles laten gebeuren. Respectvol zijn betekent jezelf respecteren en je kind genoeg respect geven om het volledige plaatje te laten zien. Hij is geen kind meer, in dit geval de zoon van Debbie. Hij kan keuzes maken, maar dan moet hij wel de juiste informatie hebben. Mijn advies is, leg uit wat narcisme is. Zonder oordeel, maar met compassie. Misschien snapt hij dan ineens waarom hij zich ongemakkelijk voelt bij bepaalde opmerkingen of waarom het contact altijd een rare nasmaak achterlaat. Debbie, jouw zorg is begrijpelijk en liefdevol. En ik wil eindigen met deze boodschap. Gun je zoon geen opa als het een nopa is. Gun hem de waarheid. Gun hem keuzevrijheid en gun jezelf rust. En wees niet bang om de moeilijke dingen bespreekbaar te maken. Juist dat geeft veiligheid. Nou, tot zover deze videocast. Bedankt Debbie voor het stellen van de vraag en bedankt Tanja voor het beantwoorden.
Heb je zelf een vraag? Laat hem hieronder in een reactie achter en misschien behandelen we die in de volgende videocast. Wil je de volgende aflevering van onze maandelijkse videocast niet missen? Abonneer dan op dit kanaal. Bezoek ook de website www.narcistischgemaskerd.nl voor een artikel over het narcistisch misbruik en het herstellen daarvan. Bovendien kun je er ook gratis de ultieme gids voor herstel na narcistisch misbruik downloaden. Oké, dan geef ik nu het woord aan Tanja voor de famous last word van deze videocast. Ja, en ik ga hem op mijn eigen directe manier doen. Er is meer nodig voor het ouderschap dan 15 minuten plezier tussen twee mensen met een wondertje als gevolg. De titel vader en moeder moeten verdiend worden, met het daarbij horende verzorgende en liefdevolle gedrag. Hetzelfde geldt voor oma's en opa's. Tot je die titels hebt verdiend, ben je niet meer dan een Tot je die titels hebt verdiend, ben je niet meer dan een zaaddonor en een menselijke broedmachine. Narcisten verdienen die titels absoluut niet. Zorg dat je kind niet hoeft te overleven waar jij in onderdoor ging.